Wolter Kroes, vanavond sta je als een van de grote namen op de Buma NL Award. Het is wat, hè? Ongelooflijk. Ja, ik vind het leuk, ik vind het een eer dat ik erbij mag staan, maar ik vind het niet belangrijk. En dat klinkt heel stom, maar ik doe toch mijn ding. Het is mijn vak, het is mijn beroep. En stel dat ik hem nou niet zou winnen, ga ik toch door met wat ik doe. Maar het is wel leuk, inderdaad, om je naam ergens bij te zien staan. Dus stiekem vind ik het eigenlijk wel weer heel leuk. Ik ben 20 jaar bijna bezig, dus dan is het inderdaad wel... Maar ja, dat is aan anderen. Weet je, ik vind het sowieso heel lastig om over mezelf te praten van... dat ik het geweldig vind om bij de beste zangers van Nederland te horen. Want dat mogen anderen bepalen. Nou ja, dit is door anderen bepaald, dus dat vind ik het wel heel leuk. De grootste tip die ik het nieuwe talent kan meegeven... als ze aan een zangcarrière of aan een grote carrière wil beginnen... is doe het uit liefde voor je vak. Doe het vooral met plezier voor het vak. Doe het niet als je denkt van nou, ik wil dat of dat bereiken wat die artiest of zangeres ook heeft. Nee, doe het gewoon omdat je muzikant bent in hart en nieren. En omdat je het ontzettend leuk vindt om dit vak in te gaan. En dan hou je het ook vol. Wie gaat er met die grote prijs naar huis? Welke grote prijs heb je? Je hebt de beste band, de beste zanger. Ja, ik ben genomineerd, maar ik geloof nooit dat ik die prijs ga winnen. Want ik denk niet dat het heeft niks te maken met, denk ik, de beste zanger, maar vooral de meest succesvolle zanger. Nou, als ik dan goed ga nadenken over wie ben ik het meest tegengekomen het afgelopen jaar in het circuit, dan is dat Frans-Duits volgens mij. Frans-Duits kwam ik echt bij alle optredens tegen. Die jongen die zie je overal, hoor je overal. Zijn plaats staat al 102 weken in de megatop 100. Dus statistisch ga ik ervan uit dat Frans-Duits gaat winnen. Maar goed, ik hoor ook hele andere geluiden. We wachten het af. Ik denk Frans-Duits.